Goedenavond, zaterdag 25 september. Welkom bij Omroep Zeeland. Straks een weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Maar we beginnen eerst met het nieuws van deze zaterdag. Geen 1,5 meter maatregel meer. Maar sinds vandaag is het tonen van de coronapas op veel plaatsen wel verplicht. In Middelburg zijn de reacties wisselend. Ik vind het wel een beetje een gedoe. Voor heel veel ouderen is het eigenlijk ondoenlijk. Ja, ik vind het niet erg. Nee, ik ga gewoon op het terras of op café en als ik hem moet laten zien, dan laat ik hem zien. Ja, maakt me echt niks uit. Maar hoe vinden de ondernemers de nieuwe coronapas? Voor camera willen ze niet reageren. Waarom? Omdat ze zo ver mogelijk van deze discussie willen blijven. Ze merken dat de eerste paar uur al een aantal flinke, pittige discussies zijn gevoerd. En er zijn zelfs klanten die willen echt weten van, ja, welke kant sta jij? Ze voelen zich als een soort politieagent, want zij dienen de opgelegde regels te handhaven. Anders is het bij het Zeeuws Museum. Daar hoeft de coronapas niet worden getoond. Ook zijn alle stickers met maatregelen verdwenen. Het is raar. We hadden heel veel oranje bewegwijzeringen in het museum. We hadden natuurlijk een vaste route. De kassa was buiten op het plein en we staan nu weer gewoon bij de balie ons verhaal te doen. En dan merk je dat je na 1,5 jaar zo je riedeltje er weer uitgooit, wat we daar altijd kunnen doen. En tegelijkertijd is het gewoon heel erg fijn. En wat voor sommigen ook weer fijn is, er mag weer geknuffeld worden. Zoals hier in Hulst. Moeder heb ik vanmorgen geknuffeld en het was heerlijk. Super fijn weer. Koen Verhagen uit Hulst voert al maanden strijd tegen de coronamaatregelen van de regering. De coronapas die dit weekend wordt ingevoerd is volgens Verhagen tegen artikel 1 van de grondwet, het antidiscriminatiebeginsel. Maar vragen naar de pas is ook nog eens strafbaar volgens hem. Degene die gaat vragen naar die coronapas, die is een overtreding, omdat je gewoon mensen niet mag vragen naar hun medische status. En dat kan die mensen kunnen veroordeeld worden met een gevangenisstraf tot 1 jaar of een geldboete van €8.700. Dus die coronapas die leidt ertoe dat mensen gedwongen worden om de wet te overtreden. En dat kan natuurlijk niet. Zo'n corona-toegangsbewijs is in veel landen om ons heen al gebruikelijk. Op 28 september dient in Den Haag een kort geding tegen de coronapas. Maar het is de vraag of zo'n rechtszaak tegen het regeringsbeleid een kans maakt. Als je kijkt wat voor rechtszaken er inmiddels gevoerd zijn tegen dit beleid, dat zijn er inmiddels meer dan 20. Die zijn allemaal verloren op het avondklokarrest na. En dat was ook met een spoedappel binnen 4 uur hersteld. En daarna is de wet ook aangepast. Dus deze regering die acht zichzelf boven de wet en dat is een zeer kwalijke zaak. Dus de vraag of dat coronaprotest stand houdt. De vraag is, leven we nog in een democratische rechtsstaat, denk ik. Ik kom op voor mijn rechten en ook de rechten van mijn kinderen en de toekomst van mijn kinderen. En er zijn gelukkig, denk ik, dat er steeds meer mensen komen die nu inzien dat deze maatregel echt te ver gaat. De SRV-wagen gaat weer rijden in Zeeland. De Samen Recht vinden bus wel te verstaan. Een team van advocaten en juristen rijdt door de provincie en houdt spreekuur om inwoners en bedrijven bij te staan als ze juridische problemen hebben. Nou, wij willen proberen om mensen te laten zien dat het recht weer naar Zeeuws-Vlaanderen komt. Want zeker voor Zeeuws-Vlamingen is het recht ver weg. Je moet al een tunnel door om bij een rechtbank te komen. Ook wil de organisatie lange juridische procedures voorkomen. We proberen ook te voorkomen dat we naar de rechtbank moeten. En we zijn ook met de rechtbank Zeeland-West-Brabant aan het nadenken over hoe we toch die rechter op een of andere manier kunnen betrekken. Misschien komt hij wel via een beeldscherm in de bus en dan vragen we, misschien moet u een knoop doorhakken, maar misschien hoeven we die knoop niet door te hakken, omdat we het zelf kunnen oplossen. Daarnaast denken ze ook in een behoefte te voorzien, omdat veel mensen niet zouden weten wat te doen bij juridische problemen en zijn daar ook niet op voorbereid. Eerlijk zou ik gewoon googlen van wat te doen bij dit en dat probleem. Of misschien mijn ouders vragen van, wat moet ik hiermee? Rechtbijstanden, verzekering, abonnement nog niet. Ik heb net even het foldertje gelezen en het ziet er wel heel toegankelijk en heel makkelijk uit. Nu heb ik een idee waar ik de kans kan krijgen om hulp te krijgen. Dus dat lijkt me wel heel handig eigenlijk. Kloetingen, hier in de blauwe shirts, wil kampioen van de eerste klasse worden en krijgt hier tegen SHO al gelijk een goede kans via Tim de Winter. Maar de bal gaat er niet in. Maar het begin is voor Kloetingen. De bal komt hier bij Klaas van Hekken. En de voorzet van de verdediger is op maat en Kyle Doesburg zet na 10 minuten de stand op 0-1.
Een bekroning voor een goede openingsfase, maar daarna wordt Kloetingen minder overtuigend. En dat levert ook kansen op voor SHO, de ploeg uit Oud-Beierland. Krijgt hier een goede kans, maar de redding is uitstekend van Kloetingen-keeper Mitchell Bravard. Dit is in de tweede helft een mogelijkheid voor Thomas de Rijke na 51 minuten spelen. De kans om op 0-2 te komen, maar hij schiet de bal voorlangs bij keeper Peter Konings. En dus blijft SHO in de wedstrijd. Tot in de slotminuut. Dit is Valentijn van Keulen, de invaller die denkt, laat ik het dan maar zelf doen. En hij schiet dan de bevrijdende 0-2 binnen. Kloetingen gaat de eerste wedstrijd winnen. Teleurstelling bij SHO en bij Kloetingen vooral opluchting na die moeizame wedstrijd. Ja, 3 punten en de mindere wedstrijden moet je ook winnen. En dat is gewoon vandaag denk ik wel het geval. Voetballend kwamen we de tweede helft eigenlijk niet echt lekker ermee door. Maar 3 punten en daar deden we het voor, daar kwamen we voor. Het past een beetje bij de tijd van het jaar. Als er maar een zwakke zuidelijke wind is of een veranderlijke wind, dan is het vaak vochtig en dan is het 's ochtends vaak nevelig en bewolkt. Dat was vandaag ook zo. De eerste bredere opklaringen waren in Zuid-Vlaanderen te vinden, maar gaandeweg de middag breidden die opklaringen zich uit en het werd overal nog vrij zonnig tot zonnig. Het blijft ook redelijk warm en het blijft eerst helder, maar vannacht komt er iets meer bewolking en lokaal kan later een drupregen vallen. De minimumtemperatuur ligt rond 13 graden. En morgen is er maar af en toe wat zon, ook in de middag zijn er niet veel zonnige perioden en uit de wolkenvelden kan in de middag en in de avond lokaal een bui vallen. Het wordt wel vrij warm met maxima van 22 tot 25 graden en een zwakke tot matige zuidenwind. Begin volgende week is het minder warm met ongeveer 19 graden. Maandag komt er een front met regen en wind in de middagperiode. Dinsdag is dan weer droog en vrij zonnig met wat stapelwolken. Maar vanaf woensdag begint de wisselvallige en vooral ook koelere periode. En tot zover zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws met daarin onder meer de hen die opeens een haan bleek. Graag tot zometeen bij Zeeland de Week.